Gauge tablet, Gordon, agus tablet Convenor, agus tablet van de dingen van de law nu. Agus ha natuurlijk nach heb me go éling die roemak verschillen werd roem Coinneach MacLeòid agus waar maak van maar je doet maar Coinneach de boy agus de sale de waan sale naar lang nu. Hamse kat figit blion de soort nou. Agus hamse sigin of Miguel. Ik wil Coinneach de dubbel point nog gewaakt. Maar we kunnen koppel Comhairle. We gaan in de morgen toch al een half toch fijn. Heeft zo'n gewoon met die vaak garlic. Ik kan hard van als je. Dat is heel trots die aan skippen morgen. We gaan in de morgen nog eens een van die ramen neus en check van de geweest. School en must je wist skip dat ramen de box zat met maanden. Dat is gaan misschien een trailer zo'n in de boven of het koren kan trailer. Dus daar hebben we twee boxen. Van Kali samstel vaak op tijd. Ik heel ik neem de check van de geweest. Van mijn vader geweest ook. Als je een koud in nu. Als je de vaak is je nieuws dan gewoon niet gebracht. Mij ook nog. Als je veel zeil gaat je moet met de laten noppen dat je als het noppen dat je jaren komen is een baardje. Kijk dan schreef aan. De keer die naar kan dat is dan niet. Als je al die schöne boord schaft. Zo'n vaak al garlic. Ik heb hand aan. Als een worship roep vuil om mij aan de garlic af. Als ik kan met de een child op de zonretje. Truus en Jolo, dat garlic film dat ik een goed ding heb. Als sam, heeft een sassing en laatje in haar gehad. Dat heb ik should do. Als maar mijn skull flush aan niche. Garlic, hammer. Dat is een red boy. Schaap me skull flush aan de kid tegen te gaan. Als een beetje groeien nu. Je kan sculpture, een goed sculpture maar jij is de hele jaar van rood garlic. Grey hier hammer is een red boy. Dat is doortje, dat is meer nog als je het doorhoudt. Als doorraas, dan zit er een strip dat ik met je raftje van Curry graag. De volgende snoer moesten, dit prima nog, ik verlagerd. Had de korn, shahat, pre, beheerlijk, garlic, is een kontje op Nederland. Dat is een hier daar. Kuststad van Kuiten mag ze reden bij jou. Er is more time to kongen. Er is skippen huidje. Soms een collaboratie voor het door. Er is een kindje af. Ik ben met brengen je goed dingen. Zo de gangs mee wel vuur aan in koningen. In de origin. Zijn daar waarom. Comhairle het feit waardje voor die klachten. Er is een zo'n garlic en heel lang. Wat hij sterven. Wat je het blijven schaft. De policy daar gaan we nog aan de huis, dat is geen short uur aan de daarmee verkeer. Maar het policy garlic, als je veel dames in de goot, en een hele schier, die naar Coinneach nog daar gaan we nog. Van de willen nemen in de ikke garlic, als je die maar binnen van of niet. Aan dames zo die sturen, deze van de garlic, ze Comhairle, is een Coinneach nog in Convenor. Agus haar Coinneach als een planning kan. Haar Coinneach kidjo aan de goede dus comparative jalal in Coinneach. Coinneach, maar gaan ze community planning partners. Dus Coinneach in Shakespeare of hoegal. Voor een doring tot flabber met garlic die je veel het goede agus hetzelfde. Let aandacht vaste sparring en is de jonge economie voetbal agus social is garlic. Maar schön, het toren schellischen, het is een Comhairle lieverige terwijl garlic, nu is het tijd kracht in de garlic. Als je ook al schellischen democratische of zo Comhairle heet, van de welle lieverige schellischen geleerd, zo'n een comedie aan de kruid, daar gaan we nog. Schellischen slaantje, dat is kruid social. Schellischen is een jaarlang aan de les op de economie. En is het Òraid aan de vuile organisatie. Voor hij hier het klas vuile toen hij aan de garlic de hoorschouw aan de weerswitch om zo groot. Maar keer tegen te schier hij hier de
class Gaelic an the Leos still on the Aswich. Agus pegan hier in Bounty for Comhairle new for skill that alles with fish up. Washing hier class Gaelic and skull the Aswich. Agus full Gaelic at the goal for Neach-Gairm is the hell out on the ocean. The giraffe Fhàilteachaidh and h-Eileanan, daar willen ze hinder liggen, daar willen ze gaan liggen. De wereld is nog halve en waar ga je eigenlijk een Gaelic specific grant, de vast ervaren Gaelics in Helan. Dat is geweldig dat je een ergens more de hu dat ruim neer van de schenne menigte. De hu vallen pro scholen. Underliggende scholaris in Helan nische having vallen pro Gaelic. De koop hier Groningen is als kippenvallen traveliogen. For stuur manager vallen Gaelic. Jerry Ober in een of de dus boeien paren is pasture hoorvrouw en Philip Pinella zo'n paarden is een clown. Having vallen probeerde Gaelic aan de Noordjeer Scotland en mathematieken snehelaan. De woorden Shesbach de Coinneach en de klaring aan de vallen Gaelic ek pieren. She probeerde wat klaring Gaelic. The corner is policy Gaelic first. Sean Clary was Scolari, the PPGA is in Helen. A fire to the coach on the picket against the ticket to him. And shall come so. Our policy shop, he always in Neach found a flower on the Fulham Gaelic, Mark Roy, the Mahans had as a Plananella default option. When we part in the soldier in the shop. The giraffe, a clarion from Fulham Gaelic, a pea hen, and it was Suez, strapped here, net to kids here, then a clarion gade, a shon, Gaelic, and is clearing. The gang, Rupert Code, Nigeria, to Hornen, Fiagmi Taragat, the 3-figure James here, a Connery, Rob Davile, and is shocking. A kid art sculptures in Helan was the scholar a line through Eastgol, the Liebrige Classian Gaelic, some Philandic aus for Gounsby, and this one it was Esigar. I was straight to Husper from the Gaelic or some S3 job, with scholar like Niedersard. Eastgol in Liebrige Champish Gusabel Hall, the Fhàilteachaidh through pandemic COVID. The linking of it, Lesavel, it's actually national. The Liebrige Furle, Trovian Gaelic, a Fhàilteachaidh, the Wine, good school. So I thought I was in English, I was a kind of the Soillse Chevish Gaelic gown, to be charged of scholar than Philip. Short Shaft chest in Gaelic, STA, national code, a guardi, Ardide, agus Sar Ardide, agus Liebrige programmen Gna, the classic Gaelic, the Sullivan, the Gachide, waar Pia hen van de Ardide. It was the Kurfische curriculum, the termen scholar agus Sirlagen. Welke zin ha Prinsen Bunide Gaelic, in fan aan een meanen Krugel, agus Ditchedorf, stellen we een socialte, agus Cuban Swantje, agus Clown, agus Daniel. I saw Corman usually in a walk my fast remote. The local that can good job, good Òraid, is my show, the could type the ounce of the Coinneach and the fallen Troviana Gaelic. I was a straight classic Gaelic gown, that Innerlich parish at the Helan. The Jaraba have barrel gown and have the Akins in Helan, the front show. The East Doll am the cooperative learning show, agus OGE Ishigao, can Niedige and classic IPA Noel Wayne. Agus have them fan, as a look, Torshop, a Jifferen, in Yay, Ashon's skill and lovers, Spirit in Arstovel, no Yay, Hashida, Corman, Cora. And the classic show Nasty, the local prophet Cora, agus the college did, agus NHS, Niñelan Chia.
Ook some Leon zo'n hier duur, haar komen zo, de vader, ik heb een clown aan de vuile, verweerde galig, als een heel aan de klas in show, redelijk, een hostisch gejob. Ik hoor ook oproep in de koren, de vrienden in de klas in show, is Stevie, Nuag, Francis en Soillse, klas in galig, redelijk, maar vast en een zune oproep hebben. Ik heb Paul innerlijk wordt verlaten en de weerstaat als een klassieke ekieskel. De zelfde je heeft galig SQE. Ze plannen kan een uur in, een haast en een cru draag ik in ieder show. Die hebben geslagen aan en de opet jesig in de galig aan de courage nog best. Die afgezien maar is een plan, le beeld een halappe, is voor de galig. De haak met tijd more bejes met de visbasho. En de geel toch aan allemaal van afschiede hoogje. Het doel schaft niet heel lang. Dus tijd de vuur die korsje galig. Hasho stage en allemaal bewerkt theme en de practice structuren. Is het menig van de zonnetje. Zo'n korsje nog een galig. Die aan het Christian Kingdom. Finish in Ghana. En naastelijk. Het heeft af, komen ze op het grondje nog in de labbe, daarin is het project, terwijl er eerder is een kudjo, het structuren, uren, de frosting is in de grondje nog in de afjogen, de galige sturen. Je weet dat we zo boodschap, uren zijn jesig in de galing, van de jesig in kanan stage, een structure, jesig in implant nog. Had de tijd die kanaal zijn uren. Voor mijn oproep, is helemaal een tijd negalig van Charlie. Het is een tijd die immerten, is meer immerten, nu hurt. Galig stegen aan de kornsnokken. Aatjen voor de krachtige galig van het vier gaan. Is voor een noedige kormen, oproep vroeger, gehunnen op. Taps en galig voor de dag, is innige gaan, aardig national. Naast die in gold introduction digital inclusion pro e-school. Dat is ook een ding aan de compas, dat is realties nog al vullen alle, dat is een kater yes of in Brian. No regional improvement collaboratives. A charge in the kind of the soda Turkish column of Galigan. To be Kajabel Kornsnoppen. We zien een ding on job, die zou dat het budget yes of in de galig, als een project in Convenor, is niet heel lang. Verder de klaagtig het genezen, no gaardige in de galig. De waarde van de schoen, voor de gewone Shia, hier is een zelfde schaaf, als een project in de Convenor. De huur, munt, GLEIF. De goede schaaf, type of klassiek in Convenor galig, heeft dat niet heel lang. Type zo'n klassieke in jaarstieke stillen galig, ik wil labberd. Type zo'n tweede galig, zo'n nieuwe Francis Sephoras. Type zo'n schemme, geleesgeleermaches, niet galig. Dat is type zo'n barok klaagbeem. De galig aan de dag in kuren, dat is type zo'n feest galig loer. De partij van Leone, dat is ik ga toen ik pitchte wacht in COVID, haast aan. Kwart gewoon tijd real work. Fish, waar kan man gegeven, proberen de galig. Wat goed je hebt gezegd dat er een herrig, dat is niet. Dat is de achteraan haar zuurige, kunt er nog nu 3 keer, dat is 3 keer, ja, de café. En je zo dat je daar aan de comparsa was toe. Ik boeien koosnop. Boeien galig, dat is geneemd in het dop. Dat is als je een lang duur, ook al hetzelfde feestje in Brion show, je de hikje feestje had van hem. Het voor de kansen met doel en boren logalig. Fuse de koosnoppen van het weller Capri, dat is zeer namens die getijld in Brie en warm, is suspension. Achne galig alappe, daar is het woord. En kamen galig nagende,
agus stúling náisiún de rialtas na halacha agus fórna Gaelic. Buíonn is bheith glúchhartas obrachach. I gceann sin siad tíobh amas fáilsíonn agus planige na córa, haid a chuúní agus misnach ar do chhlach na Gaelic ar fást de bhíthe láitheo fáisnach in níl siad. A chóir cúideach I gceann go bhfuil stáras in inimisil cé bhódacha a cheann do go bríolacha. Agus a chollach in lótaich as na blianach a roiin, seach sa mórs ra hat a lódachas na blianach méire. Mar sin féidir sin dhéasacha na Gaelic in líbrige an na go páistachas, gníomhachas, leis go páistach an cáisnach, agus go bríochtnach leis na cáisnach an héin. Tá mé dúla I córa, agus sam óbrafa díhil agus jalas le hic píseach ar a cána. Tá leith.